De drie bonden binnen de Belastingdienst zijn het niet eens met de conceptwet Belastingautoriteit, die zonder overeenstemming met de bonden is ingediend bij de Nationale Assemblee. De voorzitters van de bonden belegden vandaag een persconferentie waarin zij hun misnoegen hebben geuit over de conceptwet. Voorzitter van de douanebond Joyce de Vlucht legt een zware nadruk op mogelijk onbehoorlijk bestuur. Zeker 99% van de ambtenaren waren of zijn nog steeds niet op de hoogte van die hele hervormingsplan. Om dan nu 22 september 2022 geconfronteerd te raken met een conceptwet belastingautoriteit zonder de mensen te horen, zonder met de ambtenaren te praten hierover. U begrijpt dat bij elke verandering je de mens centraal staat. En je moet toch wel voldoende draagvlak hebben als je daar naartoe wil gaan. Op het moment dat een wet bepaalt dat landsdienaren hun rechtspositie verliezen en dus arbeiders worden, zonder dat de waarborgen en arbeidsvoorwaarden duidelijk zijn aangegeven, dan is er sprake van het ontstaan van rechtsonzekerheid. Jurist Serena Esset zegt dat de staat verplicht is zich te houden aan de algemene beginselen van behoorlijk bestuur, waarvan de meest fundamentele het beginsel op rechtszekerheid is. De bonden maken zich ook daar nog zorgen over het algemeen belastingbestuur, meent Esset. Een vernieuwing moet dan ook een verbetering betekenen. En wanneer we nagaan wat de restgevolgen zijn van deze conceptwet, indien hij aangenomen zou worden, zou het niet per se leiden tot een verbetering. Want wat zien wij ten aanzien van de rechtspositie van de ambtenaren, is er in die conceptwet in artikel 14 opgenomen, dat op het moment dat die belastingautoriteit ingesteld wordt, 6 maanden daarna, alle ambtenaren een arbeidsovereenkomst moeten aangaan met die belastingautoriteit. En op het moment dat die arbeidsovereenkomst wordt aangegaan, verliezen alle ambtenaren hun rechtspositie als ambtenaar. Laat het heel duidelijk zijn. Dat betekent dus op het moment van instelling van de belastingautoriteit moet u dus die arbeidsovereenkomst aangaan en dan is het personeel geen ambtenaar meer. U bent dan een arbeider in de zin van het burgerlijk wetboek. De bonden, waaronder ook de Bond van Personeel Dienst der Belastingen en de Bond van Ambtenaren bij de ontvanger der invoerrechten en accijnzen, staan met hun deskundigen open voor dialoog. De Vlucht stelt dat de bonden niet tegen verandering zijn, maar slechts tegen de aanpak. De conceptwet zal teruggebracht moeten worden naar de operatietafel, alvorens het wordt doorgevoerd, besluit Esset.